Dit zijn Engelse longhorns. En dit ben gewoon hele makkelijke kaai. Deze ben offelijk. De Texas Longhorns, dat ben toch wat oren, jongens. Nou, deze zijn meer voor de show eigenlijk. Dan moest je er eerst wel aan wennen. Het is gewoon wilder. Je zit dichter bij de natuur. Maar Wij gaan wel nou straks in dat ze gaan we oefenen. En dan zetten wij de Engels en de Texas die het mooi gingen, die doggen we ik bij elkaar. Dat die vast ongewenst binnen. Oh ja. Ja. Oh, dus voor beide gaan wat Ja, van beide ja, mooi. want die binnen nou rennen die ik net bij elkaar. Nee. Dus Nee. die zetten we nou wel bij elkaar straks. En dat die ongewend binnen. Want ja, als zo'n beesten bij elkaar zet van verschillende, de rangorde moet altijd weer even bepaald worden. Als ze binnenkomen. Ja, ze moeten net het publiek in. Hè, van, Oh, dat ken? ja. Oh, daar worden maatregelen wel vertroffen. Hè, Zeker, van, zeker. Maar ze kunnen wel springen. Ze kunnen wel springen als hinders. Let het dan zo zeggen. Oh, ja. Ja, dat Ja. kunnen ze zeker. We zijn heel benieuwd hoe het ging in de show. Ja. Kom wel even zien.